Stichting De Iependoor verraste de inwoners van Nijtjada in Danwoord met een bosje tulpen. In geerwerking met Kingma bolwerken uit de naad. Goeie. Goeie. Een blomke van Iependoor. Oh, wat leuk. Heer, wat Ja. leuk. Heer, fantastisch. Nou. Vind ik mooi. Dank u wel. Een bloemetje van hier van door. Zet ze maar nou in fase. Zet ik een paar briefjes in, maar even lezen. Geweldig. Nou, geweldig. Nou, klein hè? Super. Alsjeblieft. Fantastisch. Mooi. Nou, zet ze gauw in fase. Dat is prachtig. Alsjeblieft. Een bloemetje van hier van door. Nou, geweldig.